die 's nachts romance floot onder de linden. En 's middags scherzo's op de markt der dorpen. Hij heeft zijn fluit in een fontein geworpen, wilde een moeilijker wijsheid vinden. Hij heeft 's nachts op een rivier gevaren. Hij zag het zonlicht dat de straten kleurde. En wist dat hij niet leefde, maar gebeurde. Dat daden machtloos als zij zoenen waren. Hij was een reiziger, de dag lang dromend. Zijn doel was naar een horizon gericht. Hij voelde het leven uit zijn hart wegstromend. En zijn gelaat was bleek en blonk van licht als van de man die van de bergen komend God zag van aangezicht tot aangezicht. Martinus Nijhoff, 1916, bijna een eeuw oud. Misschien had het niet gisteren geschreven kunnen worden, maar het is nog steeds zo krachtig. Martinus Nijhoff, als het een debutant was, zou ik zeggen, onthoud die naam.